Ik heb het volgende gedicht gekozen, met name Tijd is, van H.C. Berge. Het gaat over het vergankelijke van tijd, het vergankelijke van leven, het vergankelijke van de tijd die we allemaal te weinig hebben, maar toch zo broodnodig hebben. Tijd is. Je wilt het heden betrappen terwijl het al niet meer bestaat. Tijd is een passage. Een gesloten loket waar je stevast te laat. Tijd is de vereffenaar. Tijd hield niets, want slaat weer nieuwe wonden. Wat tot bloei komt, wordt door hem ontbonden. Tijd is diep geaard, hij ruikt naar de seizoenen. Een geur dunt uit, een maand verglijdt. Hij nestelt zich in mest en fruit, een rozelaar kastanjebladeren. Tijd huist in een voorbije zomer, zeelucht en herinnert meisjes haar. Hij schuilt in babyzalf gedane liefde, een vervallen huid. Tijd is een slak in tomeloze vaart. Voor kinderen traag verlopend wordt zijn gang door niets gestuit, totdat je aan de zoom van bitterzoete wateren licht opgebaard.